In de Snijnhaat-klasse C joert de kreker tussen de beide koprenners Snitswit-Zwart en SV Juliana 31 uit Malden. Beide ploegen hebben 22 punten uit 10 duels. Een verslag van deze topper van Frederik Wijma. Beide ploegen hadden nog maar 8 treffers en kunnen dus knap verdedigen. En er komen amper kans behalve deze dan. Wouter op den Kamp verjeert hier om Juliana 31 op voorsprong te zetten. Dat biedt de grootste mogelijkheid van de hele eerste helte. En dit is het begin van de tweede helte en nu komt er meer gevaar. Knappe paas op Wouter op den Kamp en die kan de bal nog voorkrijgen. En daar staat Deli Hoogakker. En die maakt het de 0-1. En na 58 minuten de bliksemsnelle Jordi Braam. Die kan helemaal alleen nog de achterlijnen heljen en had echt nog een hele knappe voorzet in huis. En daar op de lijnen staat Wouter op den Kamp. En die maakt het nou wel een doelpunt. Het is 0-2. Dit is een rode kaart voor Vincent van Beek. 2 keer geel. Hij mij vertrekken en dus mij Snitswit-Zwart het laatste jaloeren mij een man meer spelen. En het is ziekje om dat gotje in die verdediging. En daar is de topscorer van Snitswit-Zwart, Erolint Derguti. Die zorgt voor de ontsluitingstreffer in de 82e minuut. Maar het lijkt het wel dat de liekmaker er net in mij. Wat wel oerblijft is de corner. We hadden al over de 88e minuut. Nog 1 keer pompen en daar is Heinz Boers, maar die brengt hem in. En dan een eigen doelpunt van Niels Rothoff. Toch nog de gelijkmaker van Snitswit-Zwart. Op het moment dat je dat punt niet, of, die 3 punten niet meer binnen kan halen, dan moet je je soms ook tevreden stellen met een gelijkspel. Dus wat dat dan gaat, als je van 0-2 achter terugkomt, denk ik dat het aan mag voelen als winst.